Ik ben hier in Boornburgen bij Biedewonnen. Zeg maar de... nog een keer? Ik ben hier in Boornburgen bij Biedewonnen. Zeg maar de Frieske Streettaal Rap Challenge. En dat had ze super cool in, zeg maar. Zo, kleine astronaut, Josje naar het voel, dan draaien we de boel. Schuldig was mij uur waar, want bijna klopt een heleboel daar. Het is er altijd mis, een scootje vast in een boetje. Eyo, schietbaar, let's go Mario! En omdat ze dat zo goed in hebben, doe ik nou met hun youth opsquallen in levende lijven met hun de nieuwe challenge. En dat is om Fake in de Frieske top 100 te krijgen. Yes, mij? Ik hou of jouw 100 likes op deze weekend post van mij en mijn vriendinnen. Ik ben zo populair dat zelfs al kroegen jongens van het WhatsApp mij nog kennen. Ik had de echte brood verruilen, maar de digitale brood werd wij nog innen. En soms als jug ik op mijn zuizen zonder twijfel die ik heb voor te nemen. Mijn leven is mijn telefoon, die hou ik constant in mijn hand. Soms viel het jip van binnen slecht, want wat is fake en wat is echt? Even een applausje voor de staatlandsscholen. Tot toch dit. Nou, Jim Jerren kreeg al even aan het eind van het versje en in eens zeg ik het lucht. Het zou natuurlijk fantastisch zijn als wij straks het lucht zorgen en dat wij met elkaar duurt al 50 stemmen binnen hebben. Dat zou fantastisch zijn. Denk je hem dat het slag in gaat? Easy peasy, zei ze al. Heel goed. Nou, dan moet dat helemaal lukken. Wat is het idee? We klikken op les 2, dan op die verhaal. Dan zorgen we hier de QR-code staan. En die QR-code die zorgt ervoor, als we deze scannen, dat we op de site van de Frieske Top 100 al aankomen. En dan kunnen we voortdurend stemmen op Fake. En dan moeten we deze natuurlijk even uitprinten. Waar wil mij daar even bij helpen? Sven, wil je me even helpen? Ja. Nou, kom maar even nou. Topper. En dan moeten we deze even uitprinten. Hoe doen we dat? Drink ik een bakje thee, maar met mijn les het boek iets van de strip Suske en Wiske. Ik lijk het lippen om me heen en geen app of telefoon Helemaal die dat goed, kan winnen. Ja, nog even een applausje voor Sven. Hartstikke laat zien. Hey Sven, hoe kun je dat zo net zo goed in Fries bent? Oh, je komt uit Rotterdam? Nou, zeg dat dan joh. En dan kom je helemaal naar Friesland. En dan kun je al wel een beetje Fries verstaan dus. Nou, dat is toch heel erg goed. Top man, dat is echt een topper. Die hou ik constant in mijn hand. Soms viel het jip van binnen slecht, want Nou jongens, dus eerste stem is binnen. Hoeveel hebben we nog maar? Van Joert nog 49. Je dat slagje? Ja! Oké. stek die telefoon in de los en broeken was een los, zodat elke in de shirt. Mijn leven wie mijn telefoon, maar in nou lekker terug het land. Ik ga weer rond in mijn kop, denk ik in 1000 likes geen op. Mijn leven wie mijn telefoon, maar in nou lekker terug het land. Ik ga weer rond in mijn kop, Wat doen we daarmee? Fake. Nou, Boornburgen. Biedewonnen, het is slagen, we gaan 40 stemmen. Het is natuurlijk heel belangrijk dat je hem tussen al je stemmen op Fake. Want we willen natuurlijk dat je in de Frieske Top 100 komt en het luistert op in. De 50 stem hebben we Joert helpen Biedewonnen. Je bent fantastisch, ja! Oh, oké, tik hem aan. Ja, hartstikke goed met Jim Jerren. Ho!